mooie ereronde. En dan gaan die mensen hier achter mij, die gaan allemaal voor jullie eventjes staan. En dan krijg je een applaus. We hebben nog één medaille. Of is u trainer? Ik kan uitschakelen, dan moet je achter de familie. Hey. Dat komt wel goed. Dat kan wel lekker vriend nemen, toch? Prachtig. Nou, dan gaan de mensen naast de mannen weer voor je slingen en dan maakt ze maar even. Maar kun je zo misschien een hoef optillen? Dan kunnen we aan de onderkant besturen. Ja? Hier gaan we wel in de binnenkant op een beetje aan de andere kant. wat leuk. Want we krijgen een probleem met die dan. En een beetje bruin, dat is het. Hoi. Bosma, je bent mensen die naast mij die handen. Wordt wel veel paard, maar veel minder agressie dan wij. En voor besleden door Vincent Pereira. En die staat af met Cornelia oprecht van Nijhuizen en met Ruud Grevel uit Voorgaat met Jannes van Pettersen. Die is van de instrument en Voorgaat nog zijn. Dan met nummer 4 met Brecht voor de Snelking. Met nummer 5 van Keukersma en Sonja Keukersma. Met 10 van de Pettersen. Met Hendrik van Oekom, de regerende kampioen. Met nummer 7, Maaike Hoekstra uit Terschelling, zoals gezegd. Zij rijden met Hessel van de Snelweg. Nummer 9, Ruud Hoekstra en Sina Hoekstra uit Denzen. En Ilse van en met Minke van Denzen van de Maurits. En Domien Wandelaar en Opwegen uit Jouwen, ook die van de Hengst Konis. En Dansen van de Jonge Lingen. Nummer 14, Augustinus en Janneke Hoekstra. Brandburen van de Hengst Jouwen 485. Nummer 15, Vera Palma. Dat is Jelle de Vries. En tenslotte, Jelte Hoekstra. Is het niet een vraag? Schitterend met die heerlijke vogel. Vol enthousiasme onze jongen. Die ook hier met z'n fietsen. Kijk, dat is snelheid. Een vlekkeloze rit. Met een hele duidelijke winnaar onder het motto de eerste klap rijden. Kijk. Oh. Ja, dat is het vrouwenboel. Te veel snelheid. U maakt één foutje met dat blad. Bouke de Boer aan de leiding op dit moment. Maar die van Pettersen, die komt ook zetten. Maar hij kan de achterstand niet meer goed maken. Gemaakt met alles is voorsprong op dit moment voor de keizer van
de voorsprong. En Ruud Hoekstra. De onderscheiding is de eerste rit. En Nico Hoekstra, ja, Doreen zit erop. Maar de start weer niet voor de. Zullen we maar een heel voor Herbert van Rijden. Ja, ja. Een spannende rit met een hele kleine voorsprong voor Ruud Hoekstra. Ja. Dat is niet zo lastig. Nou, misschien zien we een rij in ieder geval. De voorsprong voor Jan Hoekstra. Ja, ja. Mooie spanning in de rit. En de race is van Jan Hoekstra. Een prachtig muziek. Dit is een royale voorsprong op dit moment. Louis van Gaal, duidelijk aan de lijn. Roep van de Hoek. Yeeha! Kapper, niet komen. Dat betekent, kijk, de Jelle van der Kooi. Met het rood land duidelijk. Op dit moment. Zonde. Mijn type geweest van Douwe de Boer. En die ging bij het aandragerij. Zit in de van Matsiko. Nou, geef zoveel mogelijk de weeg. En die zit in de aandragerij. Bij de hoofddag. Zult ze komen. Misschien in de die ze hier de tweede zien komen. Maar hoe van de Hoek? Oh, wat jammer. Nee, maar die is geschrikt, maar dat hij ook de volle galoppeert. Niet de winst toch, hij ook niet de andere. Geen principe mogelijk. Geen idee aan over. De voorsprong binnen de spreken die hier in de aanhaling. Nou, natuurlijk hebben we de water en de lijf. Ja, stuur ja, dat is waar. Op dit moment ligt de voorsprong voor de ruiter aan de leiding op dit. Maar van net komt terug. Het vindt de leiding komen. Goed zo. Ja, dat is hun drama nummer 1. Kijk, wat een spanning. Ja, wat een sensatie. Dit is hier aan drama. Mijn voetbal. Wat een spanning. Ja, ja. Voor Jan Hoekstra. Waarin de ijslanden in, kijk eens, wat een balans en een mooie onafhankelijke zin. Het zijn te zeggen, de coördinatie tussen de voor- en achterhand klopt niet. We sporen het winterhaken een beetje af.
Thank you.